Oh. Ik ben ook volgeloren in elk geval. Geweldig. Heel mooi. Ja, hebben we een mooie foto maken? Ja, Ja? oké, ja. Ben je er al doorheen dan? Nee, we komen net. We komen uit Harlingen. Oh, het Haas, oh. Je hebt Ja, even uit het bos Haas. gezien. Ja. Je begint er al van jet? Maar zijn ze nu aan het... wat zijn ze nu aan het doen? Ja, ik weet het niet. Ze zijn van mij continu het bos komt verplaatsen. Aan het Dus het verplaatsen. continu, we gaan weer aan het oorzinnen. Ja. Dit bos is continu in beweging. Ja, dat weet Ja. ik. Ja, en dan lopend... Oh ja, een houten park heeft er ook 1000 bomen, 10, Ja. 100 dagen, hè? ja, wat vind je ervan? Ja, geweldig. Prachtig. Geen haas, ik wel? Ja, Ja? ja, zeker. Ja, ik vind dit... Ja, kom speciaal kun je even overal kijken. wel doen, hè? Ja. Heel Ja, mooi. En er feitelijk is wel, ook ja. heel veel aandacht voor de bomen, hè? Ja. Nu. Er was iemand uit het midden van het land, die heeft hier een lezing gehouden over de bomen. En Ja. Of interessant. ben je erbij geweest? Nee, het stond in de krant. Oh, zo. Ik Ja. denk, je bent er misschien bij geweest. Nee. Dat in Leeuwarden zijn eigenlijk te weinig bomen. Oh. Stond in het stuk, volgens die meneer dan. Vind je dat echt? Ben je er weinig bij hem hier? Ik heb geen idee hoeveel bomen hier zijn. En die er zijn, staan vaak helemaal in de stenen, hè? En, dat is wie, en daar ja. worden ze ook niet Ja. vrolijk van. We werden bij hem net vrolijk van. Nee, daar worden ze niet vrolijk van, want dan gaan de toppen gaan ze dood. Oh, nou, dan wordt het alleen maar minder bij hem. Ja, dan wordt het... Dus we moeten heel veel dingen doen om de bomen goed te houden. Het mooie is natuurlijk wel van dat je nou al voetgangersgebied is. Hè? De meesten maar je rekken het fietsen, die worden de hele tijd van de fiets al... ja, net al slaan natuurlijk, maar... ze worden van de fiets al halen. Hè? Ze maar je net fietsen hier. Net fietsen, net waan. Nou, oh meneer, je moet wel rennen, hè? Ja, Je moet je rennen door het bos gaan. ja, helaas wel. Wel lopen, ja. Ja, helaas wel. Nou, ik maar ook omrijden, daarheen. Kun je dat omrijden, hè? Ja, ik is daar gewoon. Kun je dat deel? Loop ik hier. Ja, nog voor een Wat vind je ervan? Ja, ik vind het wel mooi. Ja? Ja. Ben je een beetje een BM man? Ik ben wel een beetje mooi, ja. Ja, hè? Ik zou er net in Wijnholen, maar In BM net. in Bosch net. Oh, Ben ik ook nog heel fietsen moe, maar ja, je zou net in het bos gaan, wel, is dat prachtig? Mooie natuur. Of ben je meer een stadsmeisje? nee, gewoon Evenfield. Hier veel. Ja, ben je meer niet... Ja? Hé, wat is jij nou? Kun je hier goed Ja, zien? ik kom uit de waan, dus ben je meer wat een bosman. Ja, nee, Je komt uit de waan? kom je niet gaat. Hé? Ja, dat is echt beperkt, maar ja, dat is mooi toch? Ik kom van het platteland, Oh, dus en wat vind je ervan dat die BM hier nou zo in de stad staan? ja. Zo'n hele show is er net. Ja, het is een heel gesjouw, maar dat vanzelf. Maar ja, dat, Ik weet niet waar ze heen moeten, maar dat is een keer heel sterk hoor. Dat zit van ergens, die kant uit maar daar. ze doen een best, maar Nou, goed zien hè. Succes, geniet ervan. Kijk, daar staat zo'n karretje daar verderop. Oké. Ja, ze zetten van die karretjes daar en dan... Dat En is dan groter dan ik dacht. Ik zie dat wel eens op YouTube, maar... ik ben groter dan jou denken. ja, je moet. Ja, misschien ben je wel iets dan jezelf dachten. Ja, ik ben aan het krimpen, hè. Ik ben al oud, nou. Nou, mooi hoor. Dat kan ik, hè? Ja. Maar wat? Ah ja, soms hebben we wat... net nog handhaving, die wou niet afstappen. Ja, ik heb wat verzeild, daar waren ze niet blij mee, maar ja. Iedereen Oh, moet zich aan de regels houden, hun ook. Ja, inderdaad. Nou ja, ik zei niet eens krijg ja, we moeten dus oppassen aan het bos, hè? Ja, zij is het, en net hoors. Nou, Ja, nou ben je nog succes, hè? nog een lekker bij. Datzelfde. Ik vind het prachtig. Ik vind het alleen maar jammer dat het tijdelijk is, omdat daar net in de vorige dagen stonden hier al bomen, die zijn alweer weg. Oh ja. En dan zie je hoe mooi het was en nu is het alweer weg. En ik vind het ook heel jammer. Hoi! En ik vind het ook heel jammer dat eigenlijk, wat ik net aan hun gevraagd heb, dat de levensboom er niet bij staat. De thuja. Het zijn bijna alleen maar loofbomen. Ik heb tot nu toe 1 naaldboom gezien daarachter, een Chinese soort, die kende ik niet. En nou ja, en ik vind het ook jammer dat de bomen geen betekenis hebben gekregen. Zoals een wereldvoedselboom, je hebt een toekomstboom, je hebt een letterboom, je hebt allerlei bomen waar mensen zich mee identificeren. En ja, dat vind ik wel jammer dat die kunstenaars niet dat soort zeg maar, meerwaarden
aan toegevoegd. Dat was heel makkelijk geweest. Gewoon een QR-code erbij met een leuk verhaal. Omdat nu Ik zie, er staat wel een QR-code bij die boom, maar ik Ja. weet niet precies wat daar nou, er staat gewoon uit hoe oud die boom is en wat voor een soort het is. Oh, zo. En de motorstad staat er wel. Oh, u had wel wat meer betekenis willen zien. Zo van, hey, deze boom staat voor symbool voor bijvoorbeeld het leven. Nou ja, omdat het is natuurlijk... Het gaat hier niet alleen maar dat de plantsoenendienst een paar bomen neergezet heeft. Kijk, tot nu toe is het alleen maar de plantsoenendienst heeft een paar bomen neergezet. Dus de plantsoenendienst, alle credits. Ik vind het prachtig wat de plantsoenendienst gedaan heeft. Maar de kunstenaars daarachter, dat zie ik niet. Die hadden al een stap verder gemogen. Kijk, Joop Mulder die heeft dat bedacht op de Schelling. Hè? Dus die heeft dat heel mooi bedacht. Maar ik denk niet dat Joop Mulder alleen maar een boom neer had willen kwaken. Dat denk ik echt niet. Nee, dat zal dus wel meer zijn. Zo stinken. Dat zie je toch zo volle boksen hier, hè? Hier in het bos. Want ja, die geloeren, dat zijn natuurlijk geen echte vogels of kikkers. Maar kennen ze jongens ook wel een mooi stukje metal draaien in het bos. Nou, dat is wel een mooie foto, meneer. Ik hoop het. Ja, wat vindt u ervan? Nee, bovenwerk is het. Ik vind het wel leuk hoor. Ja? S'avonds in de schuur en kijk achter. Je bent daar mee tour, vlakbij daar mee tour. Dan kom je nog bjemmen, hoor je bjemmen. Johan, kijk de QR-code even scant. Ja. Johan, kijk de QR-code even Ja? scant. Nou, en wat staat erop? Nou, dit kan ik dus niet vinden. Oh. Dus ik ga... Oh ja, maar ik heb hem al. Ontwerp, deel... Ik denk dat er staat er misschien op van... Welke boom het welke boom het is. Ja, dat kan volgens mij wel, ja. Ontwerp wijzigen, nou dat zou ik ook met doen. Ja, misschien moet je... Maar dat kan gewoon met de camera, toch? Als u gewoon de camera opent en dan kunt u erop klikken. Als het Ja, goed maar is. dat is gebeurd. Oh. Maar ik kan ook wel even via Ops Identify. Heb je die ook? Nee. Nou ja, op zich staat... Ja, ik heb er juist ook eentje gescand. Er stond erbij. Het vocht... ja, hoe moet ik zeggen? Vochtpercentages. Oh, ja, ja. Hoe vochtig is deze boom? Oh. Of je nog water moet hebben. Oh, ik denk er komt... hoe heet het? De naam van de boom komt erop. Weet ik eigenlijk niet. Ik moet even kijken, want ik had weer hard geopend. Even kijken hoor. Hier staat bij, dat is de Wolk E Vrijdag. Onbekend. Een iep was dat. Een iep? Nee, ja, dit niet hoor. Ik heb nog iets anders gescand. Dit zal wel weer een andere boom zijn. Ja. Hoe dan? Waar is dan Op die link klikken. Deze? Website, ja. Website, ja. Klikken, ja. En dan gaat hij naartoe als het goed is. Ja, kijk, nu gaat hij als het goed is. Ja, hier. Dit is een Zweedse lijsterbes. Ach, geweldig, hè. Moet je kijken. Wat is dit fantastisch, hè? Komt hij uit Leeuwarden? Veenwouden. Oh, Veenwouden. Maar eigenlijk komt het uit Leeuwarden. Nou, wat vind je ervan? Prachtig. Prachtig. Een verrassing. Het heeft een ander beeld van de stad. Ja. Kom ik hier op Ja, ik maak je een video. Ik maak je een video hier op het bos keren. Oh ja. Nou. Dus ik ben wel benieuwd wat jullie ervan vinden. Fantastisch. Zo'n verrassing. Een heel ander beeld van de stad. Ja. Ja. Maar verrassing in de zin, je wist het net of meer zo van, Ja, hey. ik wist het wel hoor. In de Oké. Leeuwarden Krant heb ik er goed op gelezen. En, We hebben speciaal afgesproken ook. Oh. Ja. Dus zijn we weer naar het bos daar? Ja. Nou ja, en wij kwamen vrienden weekend, we hebben op van vakantie. Ja. En toen kwamen we uit het station. Nou, het weer geweldig. Ja. Vliegen week sneeuw en maar die zangers en de vogeltjes. Ik jij ook geen vogeltjes. Maar ja, het wordt al hier zo zacht. Ja. En alles tien net meer zo zichtbaar. Echt geweldig. Ja. Heel mooi. Goeie initiatieven. Ja? Ja, ja. Okay. Ja, als je zei die boksen. En hier wat boksen hier inderdaad in die BM, had ik moest jongen. Ja. Maar die staan net al die doen. Nou, want dan komt er een keer geloord uit. Ik weet niet hoe dat, hoe dat in elkaar steekt verder. Ah, dat is... Ik zei ze trouwens ook ergens verkeerd, mag ik nog zeggen. Want ik wilde laatst op ons sprutsen. Ik praat natuurlijk Fries, maar ik moet zeggen de bosk.
de Bosk. Ja, het mij net zeggen, ja, de Ja, want Bosk, het ja. Bosk is vast Nederlands. Ja, het ja, Bosk. ja. Ik zo'n zware bosk, de Bosk. Heb ik weer wat geleerd? Ja, ik wil erop omsprutsen, dus ja. Nou, ontzettend. Hoi. Ontzettend in de Bosk. Ja, ontzettend in de Bosk, hè? Ontzettend in de Bosk. Ja, lekker. Zo, we gaan even lekker een pilsje drinken. Ik zou zeggen, vond het een leuke video. Toen aan toe omheen. En was meer zien. Pak dan een beker. Ben die ding kort, joh. Dat is me echt heel kort. Geweldig.